Dit zijn dus de bal. Die zit hier in deze hakjes. Dit is het oudste keel. Die te normaal is nog. Hier heb ik wat leuks, want dit is een twaalling. Dit zijn vaak kookkeeltjes. Dat is vrij uniek. Want meestal dan heeft een bol en een kookkeel. Maar dit zijn een paar kookkeeltjes, dus je kan blijven. We dachten dat er een keer komen zomer, dus ik er rond waar bij. Dus de kamer hier nu en de tast, er zit nog wat in? Ja, inderdaad. Ja. Hij rent er inmiddels, 42, 21. Hij komt er nou, je hebt nou om de bocht, ja? Dat is de man. Hoe is het met de man? Ja, best. Hij joeg voor een maand 8 liter en normaal gesproken dan, tenminste, het is ja, hier heel goed met de man. Ja, ja, ja. Weten ze dat ze zusjes van elkaar binnen? Nee, volgens mij niet. Nee. Dus ze hebben al die tijd in dezelfde buik zitten, maar Ja, voor de rest... maar zodra ze eruit ben, hebben ze het net in de gaten. Volgens mij, maar ja, ik ken het in de gedachten van een kerel lezen, maar ze reageren ze net. Jetse. We gaan beginnen met de training. Wie doet er allemaal mee? Oké, volg maar. Links 2, 3, 4. Links 2, 3, 4. Links 2, 3, 4. Links 2, 3, 4. Jesse, dan gaan we voor onderuit kijken. De anderen mogen daar niet uitstappen. De laatste training! Doet iedereen nog mee? Ja! Forward! De lange rij! Is iedereen met z'n tweeën? Ja! Oké, nou, het tweetal. Iedereen buiten, behalve Deborah en Jesse. Mogen jullie daar gaan hangen? Het langst kan volhouden. 3, 2, 1, go! Jesse heeft gewonnen. Binnen. 2 ploegen door het Heenpark heen, over een loopbrug, gaan een partijtje doen. Lichtje. Vindt u dat goed? Ja. Kijk, Wie zijn de baas van die twee partijen? hij gaat de partij in en ik een partij. Oké, ik ga het zeggen. Groepje bij elkaar. We hebben een nieuwe training. Jetse gaat het uitleggen. Ze hadden bedacht, splitsen deze tot tweeën. Gaat de ene over de brug, wacht daar tot die andere daar klaar staat. En dan gaat over het eiland, gaan we dan legertje doen, ja? Ja. Wie doet er allemaal mee? Dus achter het hokje gaan zitten.
meer proberen te pakken. Ja, daar komen ze! Bam, bam, bam! Ja, doe maar. Door. Doe het af. Goedemorgen allemaal. We beginnen eerst met het bidden van de doden die zijn omgekomen in de oorlog. We bidden eerst voor de mensen die zijn omgekomen in de oorlog en dat die nog leven, dat er nog veel meer mensen leven en dat er niet meer en dat de Duitsers ophouden met het vechten tegen de Nederlanders en de andere landen die in de strijd zitten tegen Duitsland. Amen. Heeft iemand ook nog een nieuwtje? Menno. Jets is helemaal door het water gegaan. Gezwommen. Applausje! En nu het eindgebed. Het was een leuke kerkdienst en ik hoop dat jullie het allemaal leuk vonden en dat de oorlog snel voorbij is. Amen. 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 Goeie snooi. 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 Goeie snooi.